Het is Heemiel en wij zijn het Heemiel trio. Het is een hele eer om dat te wezen. En hoe begint het? En wat mag je nou doen om een heerkoningin te worden, een heermielkoningin te worden? Dat moet mooi wezen, hè? En waarom moet je dit worden dan? Ja, het is vanaf kleins af aan al een meisjesdroom geweest. Van mama, ik wil ook op die kar later. Dus ik heb me opgeschreven en opgegeven en ik ben het ook geworden. Oké. En bij jou? Die mem die zei elke keer, toen nog even, toen nog even. Maar dit hier dacht ik, ja, dit wordt mijn hier. Dus, en dat is ik nog zo worden. Dus toen heb ik me opgehouden. En voor jou is er nog een kindje in de kabel lopen. Hoe nou? Maar de heer koorts. Dat ik allergisch, ik ben allergisch voor stap. Maar dat heb ik net samen bij het sollicitatiegesprek. Dat heb ik pas 2 dagen geleden samen, maar dan ben ik al van naar de dokter geweest om het piltjes dat zien te halen. Wat fijn is dat als heerkoningin het zijn. Ja, inderdaad. Maar nou, het is maar een lietsonderdeel van het hele HMI. Dus, ja. De orenkwaliteiten ben ik belangrijk. Ik ben belangrijker dan, dus, dan dat hier. Hoe wie dat? Geweldig, ja, echt speciaal. Heel, ik zou wat een wimmer in. Jullie is van de Reem dus? Ja, ik vond het geweldig, echt. Ik vond het zo prachtig, het is zo overweldigend. Ja, het is net te beschreeuwen. Ik water er een beetje emotioneel van. Ja. Hoi. Oh my god. Wij willen de kleven om ons het jouw dagen te regeren. Geweldig dat jullie hier het al weer met dat komen binnen, maar als je allemaal als een tapfeest staan. Maar nu zult het net lezen, want wij hebben zin in. Goeie. Ah, goeie. Wat ben je aan van? Ik ben aan het rommelen op zich hier in de oude. Al van dit die papiertjes zijn weer dichtvallen. Overal en al wat. Bij mijn vriendin, bij de Jumbo, bij de Aldi, en bij het Rechtpleister, en bij de Hema, en bij Schuil, en overal. En hier staat en neem het op. Oh. En ik ontvang altijd heel veel vriendinnen. Die me steeds, hartstikke mooi en goeiedag en weer dichtvallen. Ze best wel lief van mij, man. Ja, ik ben echt lief van hun, want ik val alles van hen op. Ik zeg nou let maar even, want ik leer het wel op. Ja, zeker nou. Dus daar doe je het eigenlijk voor, voor het vrouwelijke aandacht? Ja, vrouwelijke aandacht. Ja, en een beetje hobby, hè. Ik nou wat. Ja? Hartstikke mooi, man. Dat was dat beter dan de gemeente, zeiden ze. De gemeente, die vragen maar wat nou. En hoe de jouw groepen die in een hokje. Maar ik hè, die ging gewoon door, hè. Ja? Beetje alleen, jouw nergens aan, die ging gewoon door. Want een morgen in de gemeente die legert dan wel. Oh ja. Dan ga die gemeente, hecht van de gemeente kregen, die container. Oké. En die legert hem dan wel. Maar jou hebt van de gemeente dat ding kregen? Ja. Dat is toch wel overdadig van de Ja, gemeente? zeker. En een lintje erbij, man, ik nou. Een lintje? Ja, ik nou. Een lintje van de koningin, ik nou. Ja, ja. Dat is net niks. Nee, zeker net niks. Dus jij bent een populaire man in jou? Ja, ik ben een populaire man in jou. Nou, je kan wel 100 worden, hè?
wat verlegen, olé, ol. Ik loop nu wel dagen, want ik wil je wat vragen. Alle jongens en meisjes wil ik eerst even van harte welkom heten. Heb je eten voor mij? Maak wat tijd voor me vrij. Ieder uur van de dag denk ik steeds aan. Nou, ik ben voorheen altijd de havenmaster in Langwaard. En nu heb ik hier niks dienen. En nu vlijt me wat aan. Ja, ik ben net meer in water. Ik zei zijn vrouw, ik moet wat om mijn handen hebben, want dit komt net goed met mij. Je ziet hem een beetje omheen, mooi. Nou, een liefst beetje wel. Ja, ik merkte aan hem dat hij wat wilde doen en ik merkte het aan hem. En toen leerden we een stuk in de kranten dat deze oerhaal even in de war weer. En daar moest wel wat opkomen. Dus ik zei in de gemeente, ik heb een mooi skipje en dat als je hem nou zorgt dat ik erbij lezen kan, dan zorg ik dat ik de meeste oer helde en mijn plezier. Ja, en nou, dat doe ik met plezier. Ik zie het helemaal zitten. Mijn vrouw is daar ik heel gelukkig in worden. Ik word rustiger en ik heb wat te doen. Het past helemaal bij hem. Iedereen die het hoort en die het ziet, echt iets voor mij nou, en nou, dat doet mij ook goed. Ja. Ja. Dus hij is er wat plezierig in de omgang. Nou, dat mag je wel zeggen, ja. Ja. Wij leven maar de boord erbij en dan kennen we het mooi. Oh, Dikkie is er net. Nou. Ja, nou, die bloedt er maar even. Heel waard voor Dikkie! Hoe moet dit nou? Nou, kom, spring. Ja, hij doet er net tussen. Let hem maar, hè. Nou, waar ben je nou? Waar ben je er nou? Hey, waar ben je er nou? En je bent ik maar op Kloot. Ja, dat heb ik altijd niet. In Langwaard ik zei, je moet je altijd zien laten wie je bent. Ik wil gewoon hier maar een dikke wollen wollen bokkentrui aan en een beetje roeg om het kin. Dan liep je misschien ik wel een zeeman. Maar dit verhaal dat ik terug, jongen, die vent die stiert erop met een uniform aan en grote medailles op het borst. Maar ik wil, ja, dat moet je juist mooi aan. Je moet er mooi aan dat er iets bijzonders is. En dan komen de meesten weer. Workum en zou ook schön om hinlopen. Is 15 kilometer hinlopen. 15 van hier, ja. Dus jij bent helemaal tevreden? Ja, ik hoop dat ik het zou horen mooi. Ja, ik hoop dat ik het zou horen mooi. Ik wil graag wat betekenen voor Friesland en ik heb nu weer het gevoel, men weer er weer. Ja.